Deel hem af van oor tot oor. Kam de bovenkant tegen. Maak aan de achterkant 2 staarten. De staarten en de voorste plukken krul ik met de krultang. Van de 2 staarten maak ik een knoop en zet hem vast met schuifspeltjes. Leg 1 voor 1 wat plukjes neer en zet ze vast met steekspeltjes. Aan de voorkant komt een 3 strengen opvlecht waarbij ik alleen de voorste plukken erbij pak. Ook de vlecht zet je vast met schuifspeltjes. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee!